Nangifuna ukubaleka ufuna ukubaleka wenzana unangabaleka Nangifuna ukubaleka ufuna ukubaleka wenzana unangabaleka Senegal was vroeger een Franse kolonie. Het blijft in veel opzichten ook vandaag nog zijn koloniaal karakter behouden. Haar geschiedenis oefent op vele toeristen nog steeds een grote aantrekkingskracht uit. Soms krijg je het gevoel dat je enkele decennia terug in de tijd getoverd wordt. Senegal telt ongeveer een 25 miljoen inwoners en in de hoofdstad Dakar, waar we landen, daar wonen alleen al 2,5 miljoen mensen. Volgens het ontwikkelingsprogramma van de Verenigde Naties leeft in Senegal 33,4% van de bevolking onder de armoedegrens. De levensverwachting is rond de 50 jaar en het analfabetisme is 52% bij de mannen en 71% bij de vrouwen. Talrijke kinderen dolen hier rond door de straten, zonder schoenen, in vuile en gescheurde kleren. Ze hangen meestal rond in de buurten van hotels, restaurants en cafés. Een van de oorzaken is natuurlijk de polygamie. 1 man mag tot 4 vrouwen hebben in Senegal en dat maakt dat er families zijn met 10 kinderen en soms zelfs nog meer. De kinderen worden daardoor vaak volledig aan hun lot overgelaten en ze moeten maar zelf zien te overleven. Een groot deel van de bevolking leeft nog in hutten zonder elektriciteit of water en hebben zelfs nooit leren lezen of schrijven. Een gemiddeld maandloon in Senegal is 80 tot 100 euro. Gelukkig maken vele vrijwilligerorganisaties het vandaag al mogelijk dat een aantal kinderen reeds een minimumvorm van alfabetisering en gezondheidszorg krijgen. Een van die vrijwilligerorganisaties is een Limburgse VZ2, een Hart voor Senegal. Deze VZ2 is een groep van vrijwilligers met een groot hart voor Senegal, die zich belangeloos inzetten voor de kinderen en de bevolking van Baïdek. Baïdek is een achterbuurt van Mbour, op ongeveer een uur rijden van Dakar in zuidelijke richting langs de zee. Onder de bevolking is er nog grote armoede en vele mensen hebben amper genoeg geld om te eten. Ter plaatse hoorden wij dat de VZ2 in 2007 gestart was met de bouw van een school en een eerste kleuterklasje. Na de derde kleuterklas werden de eerstejaarsleerlingen overgeplaatst naar een schooltje in de buurt, dit in afwachting van de verdere uitbouw van hun eigen school. Er zijn anno 2019 reeds 4 volledig afgewerkte klassen voor de lagere graad. Dit met extra sanitaire installaties, stromend water en een overkapping van de klasse naar het sanitair gedeelte. De schoolplicht staat in de Senegalese grondwet en is in principe gratis. Maar de schoolplicht bestaat enkel op papier, de realiteit is anders. Er zijn te weinig scholen en leerkrachten in Senegal en er blijven natuurlijk ook kosten aan verbonden, al is het maar voor een schrift en een potlood. Zelfs dat is voor de gemiddelde Senegalese burger onbetaalbaar. Daardoor blijven dan ook veel kinderen ongeletterd. Zo werd de VZ2, een Hart voor Senegal, een begrip in Baïdek. De wijk werd opgewaardeerd en door toedoen van deze VZ2 kwam er water en elektriciteit in de school, als ook de nodige straatverlichting in de steegjes van Baïdek. Accompagné de
Deux articles comme le nom masculin comme le un. Ou bien des noms. Ou bien des noms. Donc, comme, donnez-moi un exemple de nom masculin. De nom propre. Oui. Mamadou est un nom masculin. Oui. Mourou est un nom masculin. Oui. Omar est un nom masculin. On dit une vache. Quand je dis par exemple les moutons est-il un nom masculin ou bien un nom féminin? Qu'est-ce que je dois faire? Tientallen Senegalese families boden zich daarna aan met hun kinderen om toch maar toegelaten te worden in de L'École des Belges, zoals ze deze school ondertussen noemen. 654 kinderen kregen ondertussen een plaatsje bij aanvang van het schooljaar 2018-2019. Het oudercomité, waarin alle lagen van de plaatselijke bevolking vertegenwoordigd zijn, controleert de werking en de financiën. En dit in nauwe samenwerking met de scholeninspectie van Senegal. Ook de voeding is van groot belang. Door de inzet van een Hart voor Senegal krijgen alle aanwezige leerlingen 3 maal per week een verbeterde maaltijd. De directeur legde ons uit dat de VZW dit tracht op te voeren naar een dagelijkse maaltijd voor alle kinderen. Maar koken en een school bouwen kost geld. En daarom zoeken zij steeds naar meer peters en meters om dit te kunnen bekostigen. De gemeente en boer werkt ook actief mee aan deze school. Zo worden de leerkrachten met een diploma betaald door de overheid. De toezichters en de kookouders worden zo mogelijk betaald met het geld van de parrainage. Hun hulp berust vooral op het vrijwilligerschap. Alle verhalen en gesprekken die we ter plaatse hebben gehad, bevestigden ons dat elke cent optimaal wordt besteed aan het project in Baidek. Vooraleer de kinderen toegelaten worden in het schooltje, gebeurt er een screening van het gezin. Dit door medewerksters van de school en het oudercomité. Zij bezoeken de kandidaat-leerlingen aan huis. De meest behoeftigen hebben voorrang op gezinnen die al van een iets betere welstand kunnen genieten. Van de 654 kinderen hadden er op 11 maart 2019, toen deze opnames gebeurden, reeds 421 kinderen een meter of peter in België. Wereldwijd gaan 264 miljoen kinderen en jongeren niet naar school of stoppen voortijdig. Maar een kind dat leert is een kind met kansen. Alle kinderen verdienen een kans om te leren lezen, schrijven en rekenen en zo hun talenten te ontwikkelen. Op school leren ze veel meer dan lezen, schrijven en rekenen. Ze leren ook voor zichzelf op te komen. De grote droom van een Hart voor Senegal is ervoor te zorgen dat alle kinderen in de school een peter of meter hebben. 80 euro per jaar voor een kind in de kleuterschool of 100 euro per jaar voor een kind in de lagere school. Het is inderdaad maar een druppel op een hete plaat. Maar zelfs een goed opgeleid kind kan later bijdragen aan de ontwikkeling van het land om zo langzaam de cirkel van de armoede te helpen doorbreken. Een aantal peters en meters die wij kenden, hadden ons cadeautjes meegegeven voor hun peter of meterkindje. Sommige peters of meters hadden ook geld meegegeven. Maar op aanraden hebben we daar voor alle zekerheid rijst en olie van gekocht, zodat deze families weer voor een tijdje eten hadden.
Met 4 personen zijn we deze Peter en Meter kinderen bij hun thuis gaan opzoeken in Baidek om de aangekochte goederen en hun geschenkjes te bezorgen. Onze conclusie na dit bezoek. Deze film is het project van het filmcollectief Crues Hasselt en wij staan dus los van de VZ2. Het is dan ook zonder vooringenomenheid dat wij proficiat kunnen zeggen aan deze VZ2, een hart voor Senegal. We willen tot slot dan ook een oproep doen aan vrienden en kennissen om donateur te worden van dit groot hart voor Senegal. Dit kan via hun website eenhartvoorsenegal.be. Kuse kuna pagate.